Hey. Ja! Maar behalve dat wil ik nog even Eduard Rekker hier naar voren. Hè? Dat is Rekker. Oh, is dit een filmpje? Ja. Nou, Jody Kamer maar even op Fopstra. Die zit er ook van. Die staat achter die. Net uitzetten. Is dit mooi, hè? Mooi. En Eduard, jongen, doe heeft hier nachten en nachten om werken. Per week liep Eduard binnen. Toen ging we tegen hoe de DVD, dat giet helemaal net hoeft en hij wist hoe het moest. Toen zei hij, ik heb een nieuw baantje op partijen. Dit is een Australische porno-site. Je ziet het, een editor. Ik zei, nou jong, mij is van mij wel werken gaan, maar als de Friese kerst-DVD mijn kleer krijgt, maar hoe is mij de porno-editing? Ja, dat is geen woord, hè? Je kent waarschijnlijk die... nee, Dus even een applaus voor Eduard! Want ik heb uren werken zitten. Ja. En ik heb begrepen, iedereen krijgt die in mij, hè? Hartst iedereen. Hartst iedereen. Maar net de meesten niet weer voor jou voor het eerst joggen, hè? Die krijgen net die. En nog even een applaus van jezelf, alle meesten van de Friese kerst.